Ik denk, je moet daar nu op naar zaterdag. Maar is aan een bandbegeleider? Ik denk het wel, ja. Is dat gewoon... Nee, dat is met water. Dat is met water. Met je kleren, dat gaat vet. Dat is meestal met je kleren, hè, niet? Ja, gewoon zo, hè, in de zwembroek, in de zwembroek. Ja, die heb ik niet bij.